Dan ben nog een net retret. Die in 2008. Maar mijn kleine komstproos van zelden diminuer retraiten doet. Die was bij gewoon, zo was me droog. Zo zijn. Wat dramaken van de wereld. Bob Trop en mij, tu kon je niet ordenen. Praat maar goed mee later, Rick. Geen maar mee. Ga eens mooi in de glas toe, met vies de peiding moet je gaan ouvrir. En tout papier op je gewoon begon. Puis een artisan, een beetje, gooi dat tegen naar artisan, maar toen keer ik veel zo leg. Zeg mij om zit, ik had tout papier, zeg wakker deze dan. Hier doe leg, maar later Rick, klas niet toe. Tussen we non die mij die mij de retret zo dit, tussen we non die mij die kant. Daar hebben we waarom een man dit, waarom een pegim in moest gaan, waarom een ploeg aan door. Puis dat doe leg. Eerst maar last gekant je klaar nee. Dat ik klaske man bieden. Ging dat zo. Nee, gaan we gaan gewoon. Die kamen met hun, dan mee tappen me goed, we gaan goed. En mee de gessen retretten aan uur doen. Puis on a duur nog plag jongen. Puis dan doe een gekken. Hier dan doe je met kwelle hond. En die je kwelle hier vino. Rouge à lèvres, tout. Doe je. En mee tostade hier. Goed geniet de brouwen hij. Maar zo duw in mijn retret. Hij is noord. Noord. Hij is daar staat. Ja, maar nog weer avancer zien ik de wie een kapitaal tussen. Maar sans dat te goed, dan hij doet bom net de wel que c'est en sens de goed. Fille de douleur. Hij a dit zei, moi we doen gal wakker die papier een man die kant hier. A malade die we zei die brengen hier rossen. Dan deed de zel dus blij zo. Maar puttelen. Maar mij wakker deze niet ook om je op puur wegen hier. Vind je door bakken meer over nodig had. Maar hij heeft zeker. En mij zei dat hier zel. En wat toch staat in dat iets. Nou, ik moet de boeken zien. En zo prima kwijt. Puis dan, oh, zei er maar met doorlagen. Maar ik heb met doorlagen. Dan blijven we aan mezelf. Maar ben fijn dat zit. Ah, mais je toast een wat retret dan. Guerra en plus zo blijft du. Rio win. En dan Rio ries. Wiepers bij laboeren zuur de wat. Ah ja, bij mijn laboeren mee. Pizza broden ook op iets laten liggen. Kan we maar gewoon zo liggen. Ja, maar begrijp puisque deze papieren die dan man met ploegen door. Of je het doet, puisque we nog niet meer die. Als je het doet meer, had tischjes met bureau weer. Meer. En hier aan die zei, bon, zo'n rampes goed terug, blauw zo. En noir plus zuur, man met goed nog putten. En veel, daar de discutie dan weer. Laat ik terug droog, ja. Goed dat je niet praat en dan. Oh, bij het trein, maar hoe is een man bij die? Als je dat doet, hier aan die meer door een dossier. Had expedieren hier, de post. En voor hier ben je punt zitten, ja, man. Dan doen we ook weer niet. We die zuipen, maar een barg. Puis on a hier reculer niet, toen speelt hij. Mensen bij in mijn retret. Maar dan duurt. Dan ploot dus met, dan moest je klaske papieren dit. Dan mijn laatste die in ploos. Hadden we deze dossier die, we laten in PGM, moet ik daar boem mis dat doet. Ah, als je dat doet, tegen de hoorde niet, dat ploos, dus weet dat. Papieren zo, klaske met doelen, met makken bij de Amsterdam niet doet. Maar wat ik nee, begin daar die. Zeven bij bureau, dan deden we blij wat me zou ik. Ook eens dit. Waarom had dit weer die kennen de vragen? Dus kan hij. Wat is je weet, een pension invalide.